Komt ze toch wel eens in de jeugdsoos? Nee, nou net meer. Vroeger wel, maar nou net meer. Waarom net? Ik vind het net leuk meer, omdat er de band die daar komen, die kleren vaak wat is aan. Dan vind ik het net leuk meer. Als ze vernielen ding. De skiëtnis liek het hem te verheljen. Het jeugdhonk wie vorig jaar een skoft minder vaak iepen, om een groepje jongens een famke onranden, troch haar onder oren maar slagremmen te bespuitsen. De wie doe geen taffesjog in de soos. Ek nou liek het dat net altijd varren wat te wezen. De 2 bestuursleden die het opstap binnen konden net reageren voor uw camera, maar nevens dwarpsbelang groeide het harren boppen de holle. Je kunt het toch niet allemaal met z'n 2 of 4 of zo, dat lukt niet. Je moet een hele groep hebben en eigenlijk het hele dorp zou er eigenlijk achter moeten staan. Ja, want het hong nou af van te min mensen eigenlijk. Dat denken wij wel, ja, dat denken wij wel. Kijk, en dan is het natuurlijk niet vol te houden. De hingel is een belangrijk motingsplak van jongeren. Daarom wordt dwarpsbelang er alles ontwaan een nieuw bestuur te vinden, zodat de soos weer riepen kan. Toen dat bekend werd op onze jaarvergadering was er een van de dames uit het publiek. En die liet meteen een lijst rondgaan met mensen om de namen erop te zetten wie zich wel beschikbaar wilden stellen als vrijwilliger. En toen waren er meteen een heel aantal mensen die hun naam daarop schreven. Dwarpsbelang wil meer vrijwilligers voor het jeugdhonk ha, zodat er beter taffesjog houden worden kan. Ook de gemeente Dongeren deelt denkt nooit over een oplossing. We zijn van met name met de jeugd in gesprek, want A kent het net op deze manier. En B willen we zien van wat wil de jeugd zelf. Want we hebben jeugdhonk dat even bedoeld voor de jeugd. En het moet ook hun eigen plakje wezen. En op die manier moet ze het ook waarderen kunnen. En we willen dat het hun eigen plakje is en dat ze ook eigenwaarde en eigen gevoel hebben dat ze er goed passen. Jeugdhonk de Hingel is nog zeker oorom aan het dicht.